Op het proefstation doen wij heel wat onderzoek rond meloenen, rond de teelt van meloenen. Want het is heel goed mogelijk om in Vlaanderen ook meloenen te telen. En dat kan in heel verschillende systemen, met heel verschillende types. In het project Melosun, het CCBT-project, kijken we vooral naar de openluchtteelt van meloen. In het eerste jaar van het project hebben wij proeven gedaan op ons eigen perceel. Hebben we testen gedaan met watermeloenen, met Piel de Sapo, dus ook een type van meloen. En zijn we ook wat gaan kijken naar de teeltechniek, van hoe gaan we die eigenlijk best gaan telen in open lucht. Resultaten daarvan kun je nalezen in de verslagen op de website van CCBT of die van het proefstation. En dan dit jaar, 2022, tweede jaar van het project, zijn we bij een viertal biotelers de teelt gaan opvolgen van meloenen, zowel in open lucht als in de tunnel. Dus om eigenlijk ook te laten zien dat er heel veel systemen mogelijk zijn in Vlaanderen. En om ook om te kijken met die telers hoe dat we dat nog beter kunnen optimaliseren. Meloenen worden best op een bodembedekking beteeld, om de vruchten proper te houden, maar ook voor het onkruid en het water in de grond te houden. Bij een van de telers hebben we daarom haar manier eigenlijk overgenomen. Zij teelt op de mulch van houtsnippers. Zij doet dat bij haar bessen zo en we hebben dat dit jaar ook geprobeerd bij de meloenen. En eigenlijk ook daar gezien dat nog altijd de kwaliteit van de meloenen goed waarborgt. Alleen is wel opletten dan voor uw bemesting, omdat die snippers een beetje immobilisatie kunnen geven en dat we toch wel voldoende stikstof moeten voorzien. Een ander probleem bij de teelt van meloen is fusarium. Fusarium is een ziekte die de planten op korte tijd laat verwelken en eigenlijk typisch voor heel intensieve systemen. Dus we zouden dat niet direct verwachten in Vlaanderen, waar we bij de meeste telers pas de eerste keer meloenen op perceel zetten, maar toch zien we dat dat voorkomt. Dus als er verwachtingen zijn dat er problemen zouden kunnen zijn, bijvoorbeeld in rotatie met pompoenen of courgetten, is het belangrijk om te kijken naar rassen met voldoende resistentie. We krijgen af en toe ook de vraag of dat ze meloenen moeten planten of dat ze ook rechtstreeks kunnen zaaien. En ook dat zijn we dit jaar gaan testen bij een van de telers. Wat zien we? Dat rechtstreeks zaaien eigenlijk zeker mogelijk is, maar dat het weinig zekerheid biedt, omdat de opkomst niet altijd heel goed is. Dus daarom is het altijd veiliger en beter eigenlijk om voor te zaaien en daarna uit te planten. Dat kan met plantgoed van de plantenkweker, perfect mogelijk en een goede optie. Maar het kan ook om ze zelf te gaan zaaien, bijvoorbeeld in tray en later uit te planten. Dat geeft ons ook bijvoorbeeld iets meer flexibiliteit om zelf uw ras te gaan kiezen. Bij een van de telers was het eigenlijk interessant om met kleinere meloenen te gaan werken, omdat de standaardrassen eigenlijk altijd heel grote meloenen gaven. En hebben we ook een specifiek ras gaan uittesten. Dat was dan in de tunnel. We hebben die op proefstation ook open lucht gezet. En zien we ook dat die vrij uniform kleine vruchten geeft. Maar doordat die kleinere vruchten geeft, hebben we ook weer het voordeel dat die meer vruchten per plant heeft. Hoewel dat beschutte teelt eigenlijk nog altijd de meeste zekerheid geeft voor de teelt van meloen, is openluchttelen zeker een goede optie en is er heel veel mogelijk. Twee zaken waar je zeker rekening mee moet houden bij openluchtteelt is ten eerste dat er een korter teeltseizoen is. Zeker wanneer het iets vochtiger wordt, krijgen we het rap te maken met valse meeldauw, bladvlekkenziekte. Dus belangrijk om vroeg in het seizoen te starten en op tijd te planten. Anderzijds, wat we ook wel vaak zien in de openluchtteelt, is wildschade. Door de vogels, kraaien bijvoorbeeld. En dan kan het in sommige gevallen ook wel nodig zijn om tijdens de vruchtrijping af te dekken met wildnet. De boodschap is, ga er vooral zelf mee aan de slag met meloenenteelt in verschillende systemen en probeer zelf maar uit en experimenteer. Als er vragen zijn of als er mensen zijn die ermee willen starten, zijn altijd heel welkom bij mij.